Bijzonder bezoek bij de training van Jong AZ. Inderdaad, Ruud Gullit. De assistent bondscoach praat even bij met Martin H. De twee kennen elkaar namelijk nog van hun periode bij Haarlem. En dan gaat het uiteraard over voetbal. Nou ja, hij zegt hoe is het bij Jong AZ? En dan zeg ik dat heel veel jongens bij de eind trainen. Nou, dat een hele goede zaak is. Dat je weer met deze jongens bepaalde dingen moet oppakken. Dat je tegen bepaalde dingen aanloopt, mentaliteit soms. Maar goed, al die dingen komen ook overeen met het Nederlands elftal. En deze voetballegende ziet dat de talenten van AZ druk bezig zijn om zich voor te bereiden op een nieuw seizoen. Een speciaal seizoen, want dit weekend debuteert Jong AZ in de Jupiler League. Haar over de nieuwe competitie. De Jupiler League, ik heb geen flauw idee wat ik ook weer daar kan verwachten. Wat ik wel weet, dat ze het 90 minuten volhouden. En dat het niveau hoger is als de tweede divisie. En dat zeg ik ook tegen de jongens. Dus eigenlijk is hetzelfde proces weer. Alleen dat je voetballend mee moet. Snel handelen, goed positiespel proberen te spelen. Maar dat ook de tegenpartij het fysiek volhoudt. En dat is het grote verschil met vorig jaar. Die vielen om naar 70 minuten. Vorig seizoen vierde hij het kampioenschap met Kenneth Goudmijn als collega. Dit jaar vormt hij een duo met Danny Lansaat. Ik ken Danny al zo lang vanuit het voetbalverleden. Ik heb hem zelf getraind, contact gehouden dat hij zelfs in Engeland speelde en bij het Nederlands elftal zat. Dus die vriendschap is heel hecht gebleven. En ondanks dat ik een fantastisch jaar met Kenneth ook samen heb gehad, is het voor mij gewoon helemaal niet nieuw. Ik heb geen nieuwe collega erbij. En op basis van gelijkwaardigheid werken we. Omdat, zoals het er nu uitziet, dit mijn laatste jaar bij AZ is. En Danny nog vele jaren door moet als trainer, zeker uw hoofdtrainer. Ik kan het gewoon goed met hem vinden. Is een goede klik. En wat dat betreft wil ik graag heel veel van hem opnemen en oppikken. En ik heb ook het gevoel dat hij het me graag een stokje over wil geven. Vorig jaar bij de jeugd van AZ gewerkt. Wat is nu voor jou het grootste verschil met deze leeftijdsgroep? Nou, dit gaat wel toe naar het echte werk. Hoe wedstrijden te winnen. Maar ook daarin zal het voor die spelers een hele nieuwe ervaring worden. Want ja, je gaat tegen Jupiler League team spelen. En dat is toch wel weer even wat anders dan de tweede divisie waar ze vorig jaar tegen speelden. Of sommigen zelfs tegen A1 of onder 19 teams. Dat is zeker anders. En het is dus even afwachten hoe Jong AZ het gaat doen in de Jupiler League. Maar het belangrijkste is de ontwikkeling van de spelers. Het mooie voorbeeld is van vorig jaar. Hoeveel jongens trainen nu bij de A-selectie die vorig jaar tweede divisie speelden. En dat moet een drive zijn om dat te presteren en dat te bereiken. Ja, dat zal met vallen en opstaan gebeuren. Jong AZ opent het nieuwe seizoen tegen FC Den Bosch. En de wedstrijd begint vrijdagavond om 8 uur in de Brabantse hoofdstad.